Alright, vismensen, we gaan even kijken. Dit is de maand van mei. En de maand van mei heeft mee te maken dat jullie visvrouw heeft heel veel issues en problemen in je relatie. En het is niet lekker voor sommige van jullie visvrouw. A cycle is now over. There was some sort of a legal issue met kinderen. Waar there was some sort of a problema. Een oplossing kwam in de eerste week. De eerste en tweede week. Dus there was some sort of a rechtszaak. Want het heeft mee te maken met kostendebattel. Of kinderbijslag. Dat soort of a ding. En het komt tot een einde. En mensen is nou van op de hoogte. The horrible deceptive spelletje van een scorpion. En de rechter komt keihard op een scorpion. En ik zie dat some sort of a offer komt voor sommige van jullie. Mensen recognize dat wat men weeskal of tweeling heeft een diefstal, een grote diefstal gepleegd. Isolatie, dat betekent dat deze persoon wordt opgenomen. Deze persoon wordt in de bak. Of deze persoon gaat in de bak. Kreeg een wat men weeskal of tweeling voor some sort of a deceptiveness wat deze twee mensen heeft gecreëerd. Een cycle is nu over voor een vrouw en haar kind. Een stiervrouw. Sommige van jullie dat is getrouwd met een stiervrouw. Sommige van jullie komen achter dat deze stiervrouw had een kind dat je was niet van op de hoogte. Heel veel informatie en data heeft opgeleverd dat deze vrouw heeft nooit aan jou verteld dat de kind bestond. Dan recognize wij dat de rechter komt op aan sommige van jullie partner. De rechter heeft nou achtergekomen dat sommige van jullie partner heeft some sort of a deceptiveness, dat beter theft gedaan. Oké, dus het is zoiets als deze man of vrouw have some sort of a data lekt informatie, data gelekt of some sort of a data lekt informatie. Dan zien wij die energie van de magie. En sommige van jullie dat had some sort of a rechtszaken met of some sort of a unbalanced ding met een stiermaak of steenbok person. Deze persoon wordt gewonnen. En ik zie dat deze persoon is onder some sort of a bescherming from some sort of a override instelling. Omdat mensen recognize dat deze persoon data en informatie was gewoon gelijk. En een organisatie, overheid, instelling hebben echt een bescherming op deze persoon, data en informatie vanwege doordat mensen recognize de licht van deze persoon, informatie en dat iemand heeft het gedaan en het is een man. Dus sommige van jullie vismensen, visvrouw, is nou verdrietig, zeer verdrietig, omdat het zoiets als de belastingdienst of een overheidinstelling recognize dat een man have some sort of a data en informatie gelegd. En deze persoon moet een grote boete hiervoor gaan betalen aan degene dat hij heeft de informatie en data gelegd aan, oké? Dus het is een serious probleem. Heel veel van jullie komen achter dat je partner was in some sort of a relatie met een waterman-weeskal of tweeling. En je gaat even luisteren naar some sort of a conversation. Sommige van jullie hebben some sort of a hub op je telefoon dat je luistert naar je partner conversation. En lees je partner tekst en recognize dat je partner had some sort of a affair met een waterman-weeskal of tweeling. Some sort of a problema dat deze persoon, en ik zie verdriet over heel veel geld, omdat de rechter
komt keihard op aan je partner. Dat is een maakman. Deze man moet een vrouw, een zakenvrouw, heel veel geld kan betalen voor wat hij of zij heeft gedaan met deze vrouw, data en informatie. Oké. Als je man is een zakenman, deze zakenman moet aan een zakenvrouw heel veel geld gaan afleggen. Vanwege dat deze man deze vrouw data en informatie verkocht. Oké. Dus ik zie sommige van jullie oude vrouw kom tegen een jonge vrouw. En je recognize dat deze jonge vrouw had some sort of an affair met je partner of met je man. En heb ook een kind. Oké, dat komt even boven water in deze tijdspan. Some sort of a problemen met de kind. Some sort of a rechtszaak met de kind is now over. Sommige van jullie had some sort of a zorgen over een kind. Maar het is goed gekomen met de kind. De mensen is nou van op de hoogte dat de kind was gestolen. En nou mensen is nou weten wat is gebeurd met deze situatie. Mensen komen achter dat kreeg en weeskal mensen hebben some sort of een diefstal gedaan. Diefstal van data en oplichten van informatie en data. En het is nou boven water gekomen in de eerste week. In de tweede week gaan naar de derde week. Mensen komen achter dat zijn partner was niet eerlijk. En dat de partner hebben altijd een tweede vrouw of een tweede persoon. Of een andere persoon buiten. En alle informatie krijg je te weten. Verdriet. Maar een corporation of een overheidinstelling beschermt de data en informatie van een stiermaker of stembokvrouw of je moeder. Omdat ze recognize dat diegene data en informatie was verbruikt. En nou een overheidinstelling is nou van op de hoogte. Een bank financial institution is nou van op de hoogte. Dat een stiermaker of stembok zakenvrouw data en informatie was verbruikt en gefalsificeerd. Verdriet is hier voor een maakman. Deze maakman was kapot. Omdat deze maakman even some sort of a data voor een stiermaker of stembok vrouw, een zakenvrouw, verbruik. Een maakman was verpakt. Als deze maakman is je man, hij wordt verpakt. Verdriet is hier voor hem. Vanwege deze maakman heeft heel veel geld nou moeten betalen aan een zakenvrouw. Omdat de zakenvrouw data en informatie was verspreid door de maakman. En de rechter heeft gezegd dat deze maakman moest de vrouw even haar contract uitbetalen. En ook voor de falsificeren en de verspreiden van haar data. Dus, zo, vismensen. Dus ik zie, de maand is de maand van perfectionist. En creative mensen is een goede maand. Creative mensen, schrijftenaar, kunstenaar is een goed maand. En whatever je doet, komt en wordt geaccepteerd door de mensen uit, oké? Isolation is here for a crave person. Zorgen voor a crave person en a maak person. Die heeft achtergekomen dat a crave person en a maak person have some sort of a data falsificatie gedaan. En sommige van jullie gaat het gewoon accepteren dat een waterman, weeskal of tweeling person hebben data en informatie en geld gestolen. En mensen is nou van op de hoogte en deze person. Ik zie isolation en deze person moet best wel snappen dat ze moet best wel tijd kan doen van de data wat ze heeft gecreëerd. Dus het is een maand van perfection, isolation en acceptance. Oké, dat is de energie van de maand waar jullie recognize dat weet je bent een perfectionist. Je wil dingen op een goede manier. Isolation is waar sommige van mensen
eind en isolate yourself from some sort of a relatie met een crave, omdat sommigen van jullie recognize de crave. En een stier maken, een stembok was niet op een goede plekje. Sommigen van jullie moeten accepteren dat je kind, dat is een waterman, weeskel of tweeling, heeft een dader gecreëerd en die moeten best wel betalen. Een maakman is nou verdrietig en hij is verdrietig omdat hij wordt gepakt. Deze maakman wordt gepakt omdat deze maakman heeft data en informatie gefalsified en data en informatie geschreven aan andere mensen. En ja, het is zoiets als een situatie van de verkoop van data en informatie waar deze man probeert en have iemand anders data en informatie verkocht en versluiven aan andere mensen zonder om te vragen aan die eigenaar. En dit is een steermaker, een zakenvrouw. Kom achter dat deze zakenman even, deze tweelingman even het gedaan. En deze tweelingman heeft gekregen van de rechter dat hij moet best wel heel veel geld gaan betalen. De contract van de zakenvrouw moeten uitbetalen. En ook een boete opgezet wat hij heeft gedaan. Hij heeft gecreëerd some sort of a problem voor deze vrouw. En ik zie dat jullie vrouw krijgt een goede break. Jullie visvrouw, je krijgt echt een goede break. En some sort of excuses worden aangeboden voor wat is gebeurd. Dus een cycle is nou over. En sommige van jullie krijgen some sort of offer. Ik zie dat verdriet is hier voor een waterman, weeskel of tweeling meisje. Deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 45. De rechter komt op aan some sort of a data en informatie de rechter heeft achtergekomen. De rechter is nou van op de hoogte dat een maakman heeft eigen data en informatie gefalsificeerd, maar ook dat deze man heeft geld achtergehouden. De rechter is hier en ik zie zorgen voor heel veel van jullie. Omdat de rechter staan stevig op in de scholen. Some sort of a zorger kom op voor jullie vismensen, oké? De rechter heeft achter data en informatie gekomen wat een maagman heeft vastgehouden. En deze maagman wordt gepakt voor wat dat hij heeft vastgehouden, heel veel geld of veranderd some sort of a data en die heeft echt de juiste informatie. De energie van de Meis is hier. Het is de energie van de magie en some sort of a problemen en de energie van de magie heeft te maken met some sort of a zorger dat een waterman, weeskel of tweeling samen met een jong stiermaker of stembok heeft gecreëerd. En nou informatie is boven water gekomen waar ze komen achter dat deze stiermaker of stembok person hebben data en informatie gestuurd aan waterman, weeskel of tweeling mensen is nou van op de hoogte hoe data en informatie is gefalsificeerd en round gegaan. En some sort of zorgen is hier voor heel veel van jullie vismensen. Jullie vismensen kunnen data en informatie access van een stiermaker of stembok person. En je hebt een maagman verbruikt om deze data te krijgen en informatie. En deze maagman wordt gepakt voor de data wat hij heeft gedaan. Hij moet een stiermaker of stembok person of een zakenvrouw heel veel geld gaan terugbetalen voor de oneerlijke spelletje dat hij of zij heeft gedaan. Wauw, dus jullie hebben echte problemen met een maagman. Deze maagman heeft gecreëerd zoveel problemen, issue. En jullie hebben echt heel veel problemen met een maagman. En deze maagman moet jullie vismensen heel veel geld
even gaan terugbetalen. Dames en heren, ik wens jullie een zeer fijne maand. Ik hoop de best voor jullie. En ja, het is jammer, maar heel veel van jullie that had some sort of an issue met je man, dat is een maagdman. Ja, je komt achter dat, ja, dat was altijd een andere persoon in de leven. En ja, die hebben een onderbouwde relatie en hebben een kind. Het is jammer, maar het is wat het is. Namaste, tot de volgende keer.